Wat vind je het mooiste aan dit werk? Ja, het sociale eigenlijk wel. Dat is eigenlijk het sociale, het contact, dat zit in mij en dat vind ik mooi. En ik mag graag bij mensen wezen. Ja, zeker. Ja, het is een mooi droeg nou. Nou ja, bloedvoel droeg ook net. Ja, wel in of we hebben dan de hele zaak compleet. Ja, heb ik de pinders erin. Ja, pinders zit erin. Ja, want het is nou prachtig. Waar voor landwerkers zat erin, jongen. Het is nou echt dat erbij werden moest. Mooi. Ja, En we kennen de Mereltjong. En de Mereltjong is altijd Noordenwien. Ja, dan kan je zo blij aan de Mereltjong. Dan kan je Noordenwien de kikkers kwagen, zeg maar zeg. Ja. Dan kan je Noordenwien. Ja. Hoi. Daar ben je weer. Ja, is prima. Alsjeblieft. Mooi zo. Zo. Doe erbij. Nog een liedje, ja, of net? Het shirt opgeven. Dan zullen we die wel missen. Ja, Het is een grote hobby, of net? Zou ik geen hobby lang mee ophouden. Als ik van tevoren weet niet, dan was het 54 jaar, dan begin ik er niet eens aan. Mijn afloop is niks, dus dan, als een zucht voor het jong. Onvoorstelbaar, ik ken er dan bij, ik ken er zelf niet bij, hè, eerlijkheid. Jelle houdt er mij op. Ja, zonder. Ja, het is gewoon een begripje. Eigenlijk kennen we gewoon het zonder Jelle net. Maar ze praat en maar ze discussies en we hebben hele werelddiscussies. Dus dat is echt prachtig. We hebben de wereldgebeurtenissen, de politiek en het geloof. En dat hebben we allemaal bepraten wel. Het hele dagelijkse leven speelt zich in heel iets vormke wat dat betreft. De grote thema's die ben ik lied en die komen naar jaren. Ja, dat zijn de dagelijkse levensdingen eigenlijk. Jouw SRV-wijn is een Lietse mini-maatschappij. Dat zou ik kennen, ja. Ja, dat, en ik als een opdracht om dit te doen. Een mens heeft een doel, die je net zo'n model gooit. De mens heeft een doel om te leven. En het maakt er niks uit waar je dan doet, als je daar maar niet van inzet. En hoe show jouw doel? Nou ja, mensen, contact, beziening, dat is ook wat mijn doel. Uiteindelijk ben ik aan taal, maar mijn beurs zit er aan taal. Die wil in de rust. Die moet pensioenen. Want wat maak jij het rolliger aan de bus? Nou, de accu die is ten einde, die begint bal te stingen. Dus ik kan elk moment ik kan gewoon hol ophouden op zo'n zin. De koeling wordt minder. Dus je kan dan in je reservebaan, dus het risico dat ik niet meer rijden kan is heel groot. Ja, want eens hing het jouw bus aan tritsjes om elkaar. Het is houtje touwtjes, is daar al. Nou, Evie. Ik schrik me rap. Oh, schrik je net, Evie. Schrik net. Hoi, graag. Ja, is goed, Evie. En twee soepen Ja. en een, hoe heet het? Ja, yoghurt en twaassoep, Evie, hè? Het is, zolang ik trouwd ben ik je wennie, dan heb ik hem eigenlijk. En dan is het toch wel kaal als je fut is. Maar ja, ik begreep het voor je, hè. Je wordt ouder, dus ja, dan, en als alles naar moet, dat valt ik niet mooi. Dat ken het meer. Wat zeg je? Hoe vind je dit? Hoe vind je dit? Ja, is wel goed. Is goed? Oké, daar gaat hij. Clear, sorry. Zo, die kijken we even daar. Afscheid nemen bestaat niet, zong hij dan vroeger, maar ik bestaat ook. Maar dat is heel. Je neemt toch afscheid van een stukje leven en wereld en mensen.
ja, het is toch een beetje, ja, het is een stukje, nou ja, het lijkt op begrafenis, maar net helemaal gelukkig, maar daar lijkt het een beetje op. Dus ja, maar het komt een keer en voor iedereen is het er een keer voor om besluit te nemen of de dagen te sluiten. Dus ja, dat is nou zo vier. Voor mij is het vier. Dus ik moet er terug in.